boil, het gaat boil. Ik echt een mammoet eten. Like een mammoet. Oh, Otto. Hallo! Zwijn! Het is een otter. Oh! Arthur! Oh, dat was de camera! Ik maak foto van mezelf als zij. Oh! Ik ben ook zelf als... Oh my god! Oh, die maat is Stop met de vaart! Nee, dat is erop even. Dit is de vaart. Hier. Oh god. Ik ken het vanaf. Oh nee, kijk eens. Oh, dat moet ook een opa doen. Kijk eens achter je. Nee, wij zijn lekker aan het doen. Kijk, ik maak de foto. Ik was aan het filmen daar. Volgens mij was we aan het filmen. Kijk jullie? Dat is echt cute.